van alle instuurders kom ik aanstaan op waarom. Ik wil eerst naar de onmoedigingsprijs. Daar kom ik straks als echte binnen. De onmoedigingsprijs die giet naar het Frieske blog van Ewout van der Weijden. Dat is die de onmoedigingsprijs. En een bosblom. Alsjeblieft. En een heel mooi. En ik zal niet bij u vertellen waarom dat voor de onmoedigingsprijs gaat. Dat is een van de mensen in de jongere leeftijd, dat is een jongetje dat nu net zit. Ja. Wij vonden het hartstikke mooi dat op deze leeftijd al op deze wijze blog. Die onderwerpen binnen actueel. Daar heeft een hele mooie, enthousiaste tone of voice. Er is een goede combinatie van techniek en tekst op in blog, hoewel die taalgebruik. Dat voelde ze ook het Skype genomen dan een beetje uit naar wat diep is. De wie is uit de kerk hebben het webboek erbij en die dat ziet naar hele harde web. En dat mooi wel, maar aan de andere kant, als de jongeren boeien wordt, dan is het iets best een beetje van iets anders. Dus dat is onszelf, het is in eigen loop, dus de mooiste tip, nee, ik deel mooi, maar dit is iets wat is dus. Of goed, het is mooi voor jou, dus tips, dat biedt dan hoe die taalgebruik. Maar binnen die mooie vorm jou ik nog, ik geloof dat het bedrijf, het lijstje, het grofklikpuntje, dat weer dan, wat natuurlijk, nou, daar is ik een beetje, maar al met al, een mooie blog, leuk. En wat u betreft, dan word ik wel gewoon heel leuk. Ik hoop dat ik hem hier, mooi door. Nou, dan ging ik nou terug naar de binnen. Ik ga je niet net te lang meer in spanning horen. Ik zal wel die winnen die het doen, want dat is het meest complete, consistente blog van alle instuurders. En ik zal eens motivatiepunten nog even opnemen. Een prima Friese taalbeheersing, zowat geen fouten, een brede kaart, onderscheidende onderwerpen, Friese taal, literatuur, geschiedenis en meer. Hij is aan het schop dwaande en hij blogt bij Rieten Duits dat op mijn hege regelmaat. Wat het opsteert is zanigskierig dat het bewaren lost. En dat ontlokken u een beetje een Nederlandse woordspeling. Wij vonden dit blog heel bewaardevol. Het had Jetgo. Het is actueel. De layout is functioneel en nuttig om te lezen. Een vlotte blog, mooi een goede eigennamen. Mooie foto's die goed werkje en ik wat bijjekje. Het is het Frieske taalblog van André Looyen. En dan had ik begrepen dat André je zelf net is.